Nou, Cambuur heeft zijn eerste goal al binnen. Hoe gaat het nu? Dit is de tweede. Ja hoor, ook Betje. Er waart al een skofkoer praat dat de Nigeriaanse spits bij de Leouters vertrekken zou. Cambuur had nog al bezocht om Obetje te behouden. Ook al omdat hij met 24 doelpunten topscorer alle tijden is voor Cambuur in de eredivisie. Ja, we hebben geprobeerd om zijn contract ook nog te verlengen, op te waarderen op onze manier, op onze mogelijkheden. Maar die waren al behoorlijk gelimiteerd, want hij was uiterst goed betaald bij ons. Dat lukt helaas niet. En er zat een clausule in zijn contract waardoor hij voor een bepaald bedrag weg mocht. En daar heeft Willem II aan voldaan. Door deze transfer kan Cambuur wel eens voor een serieus probleem komen te staan. Eerder zei coach Henk de Jong dat een vertrek van Obetje grote sportieve gevolgen had voor de club. Ja, we gaan wel proberen om onze aanval te versterken, ja. Ja. Ligt er een lijstje klaar? Ja, nou, die lijstjes die zijn er altijd. Het gaat er meer om van hebben we al dingen in de stijger staan en dat hebben we natuurlijk wel rekening mee gehouden. Ja, en dan is het een kwestie van gaat het vallen of niet. Als de Leouters nog een vervanger helje willen, moet de club vlug wezen. Daar komt die campagne sluit de transferperiode weer.